Welkom bij weer een nieuwe NEC-update. Het is dinsdag en achter mij wordt er hard getraind. Onderweg naar die hele belangrijke wedstrijd van zaterdag. Die wedstrijd waar er eindelijk weer eens gewonnen moet worden. 3 punten zijn hard nodig hier in Nijmegen. En dat moet thuis maar tegen RKC gaan gebeuren. Afgelopen zaterdag lukte het niet in Almelo. Want daar werd er verloren uiteindelijk. Kijk, eerst kwam NEC nog op voorsprong door wederom een doelpunt van de spits Koki. Maar uiteindelijk wist NEC toch niet die 3 punten daar te halen en verloor het. Teleurstellend, en dat vonden ook de supporters teleurstellend. Er was wat gefluit, er werd wat geroepen. En na afloop, het is overal verschenen, waren er ook een aantal supporters die de bus hebben opgewacht. Want ja, 0 punten uit 2 wedstrijden, kun je dan spreken van een crisis? Ja of nee? Nou ja, er zijn meer clubs met 0 punten. En moeten we ons dan zorgen gaan maken? Ja, ik denk wel dat we ons natuurlijk wel wat zorgen moeten gaan maken. Maar goed, de selectie is ook nog niet helemaal compleet. Je mist natuurlijk nog een belangrijke speler, Sendlo, wie nog steeds niet erbij is. En dan ook nog een niet echt brede selectie, waardoor je soms keuzes moet maken als trainer, wie je misschien liever niet wil maken. Maar toch is er ook even tijd voor ontspanning in zo'n belangrijke week. En daar gaat deze NEC-update eigenlijk over. Want de selectie van NEC ging vanochtend op bezoek bij verschillende bouwdorpen in de regio. Zo ook bij de Duc in Dukenburg. Kijk, daar Dirk Proper en ook Rijk Jansen was erbij. En Cas, ja, allemaal. Tenminste, deze 3 spelers kwamen hier naartoe om handtekeningen. Ja, iedereen wil natuurlijk een handtekening hebben. En ze konden even lekker gaan bouwen. En voor sommigen, zoals Dirk Proper, was dat niet. Ja, tuurlijk. Dat is toch mooi. Ik heb dit vroeger ook gedaan toen ik nog jong was. En nu zie je al die kinderen hier rondrennen. Die vinden het leuk dat er NEC-spelers rondlopen. Dus zeker. Kan er wel van genieten, ja. Ja, wat, vertel even. Je hebt het vroeger ook gedaan? Ja, in Elst had je dit ook vroeger. Toen ben ik ook mee gaan hutten bouwen. Maar ja, voor mij was het eigenlijk meer heel veel kinderen bij elkaar. Dan kon ik snel ergens een bal zoeken en dan kon ik ergens gaan voetballen. Maar ik heb ook wel meegebouwd met de hutten vroeger. Dus het is een beetje nostalgie voor mij ook wel. Nou, ik heb vroeger wel eens meegedaan. Mijn opa is timmerman, dus ik hou wel van een beetje bouwen, ja. Lekker een beetje spijkers erin rammen en zo. Ja, kun je ook een beetje agressie af en toe kwijt, hè? Ja, even je emoties eruit slaan. Ja, dat vind ik wel leuk om even te doen, ja. Maar je voeten zijn beter als je handen, dus? Mijn voeten zijn beter dan mijn handen, ja, zeker. Ja, en dan zul je denken, die kinderen die daar de hele week in die bouwdorpen actief zijn, die wisten al dat NEC zou komen. Nou, dat blijkt van niet. Wist je dat vandaag NEC zou komen? Nee. Dus dat was een grote verrassing voor jou? Ja. Staat opeens NEC hier op de stoep? Ja. Je zei net, ik heb alleen een verkeerde shirt aan. Ja, want ik wist niet dat hun kwamen. Ja, er werd dus flink gebouwd, handtekeningen uitgedeeld en ook nog even een onderling wedstrijdje op de stormbaan tussen Dirk Proper en Rijk Jansen. Kijk, daar gaan ze. En uiteindelijk kwam Rijk Jansen als eerste over de finish. Ja, daar komt hij, daar komt hij! Goed, en dan die belangrijke wedstrijd. Is het dan lekker voor de spelers om even zo'n onderbreking te hebben? Ja, zeker. Lekker met de kids. Het is hartstikke leuk. Even eruit. Altijd goed. Even gewoon je gedachten ergens anders. Ja, even je hoofd leegmaken is goed. Is dit ook wel even een lekkere onderbreking? Ik bedoel, in zo'n week? Ja, natuurlijk. Kijk, het is altijd leuk als je ziet dat kinderen het leuk vinden. En natuurlijk is het wel een mooie onderbreking. Maar in die zin kijken we juist ook wel heel erg uit naar de volgende wedstrijd weer. Ja, en dan achter mij wordt er dus hard getraind onderweg naar die allesbelangrijke wedstrijd van aanstaande zaterdag tegen RKC. Goed nieuws, Sendler die staat weer op het veld. Die doet ook mee met het potje, dus dat lijkt goed te gaan. Maar of die zaterdag al gaat spelen, dat moeten we nog eventjes afwachten. Tafsan is er niet bij, die is er al lange tijd niet bij. En ook Bart van Rooij, die afgelopen zaterdag geblesseerd uitvalt, is er ook niet bij. Maar toch ook even een zorgmomentje. Kijk, hier loopt Lasse Schöne van het veld af, stompelend. Die hebben we daarna niet meer gezien. Hoe dit gaat aflopen, dat zie je natuurlijk in de volgende update. En die is er aanstaande vrijdag weer met dan de voorbeschouwing op de wedstrijd tegen RKC. Graag tot dan.